Dag theaterliefhebbers, hier gaat het allemaal om. Dit boek, Al het blauw van de hemel, van Melissa da Costa. De meest gelezen roman in Nederland van de afgelopen 2 jaar. Het boek wordt geroemd vanwege de diepe emotionele laag, de schoonheid van onvoorwaardelijke liefde en omdat het een ode aan het leven is. Aldus de vele lezers. Het verhaal start bij Emiel, die de diagnose jong Alzheimer te horen krijgt. Hij besluit het ziekenhuis en het medeleven van zijn familie te ontvluchten. En stiekem koopt hij een camper en plaatst hij een advertentie voor een reisgenoot. Joanne, een mysterieuze jonge vrouw, reageert. En samen maken ze een prachtige roadtrip die hen confronteert met het verleden. Ze dwingt na te denken over de toekomst. En hen, en ons als lezer, doet realiseren dat vluchten voor je emoties niet de oplossing is. En juist dat laatste heeft mij zo geraakt en geïnspireerd. Ik kreeg dit boek van mijn moeder toen mijn relatie na 8 jaar strandde. En mijn moeder kent mij een beetje. En die weet dat ik doorgaans lekker niet stilsta bij mijn emoties en vlucht. Dus ik ga veel werken of ik ga veel sporten om maar niet te hoeven voelen wat ik eigenlijk moet voelen. Dus ze zei, Buddy, lees dit boek. Toen keek ik naar hoe dik het was en toen dacht ik, nou, misschien laat ik hem nog even liggen. Dat heb ik 3 weken gedaan en toen dacht ik, nou ja, misschien moet ik toch maar eens naar mijn moeder luisteren. En helaas, moet ik toegeven, ze had weer eens gelijk. Want dit boek heeft mij geleerd dat je, ook al wil je het zo graag, niet kunt vluchten voor wat je voelt. Want je emoties halen je uiteindelijk altijd in. En naast dat ik een mooie voorstelling voor u wil maken, hoop ik ook te laten zien hoe schrijnend en hoe pijnlijk de ziekte van Alzheimer is. 1 op de 5 mensen in Nederland krijgt ermee te maken. En helaas is er nog steeds geen medicijn. En om aan de oplossing bij te dragen, doneer ik van elk verkocht kaartje €1 aan Alzheimer Nederland. En nou, door een kaartje te kopen draagt u dus ook al een steentje bij. Ik hoop u van harte te mogen ontvangen in de zaal bij ons de musicalbewerking van Al het blauw van de hemel. Een ontroerende avond muziektheater voor iedereen die ooit iemand, misschien wel zichzelf, is kwijtgeraakt.